Ik ben Cornelis. Het is 1435 en ik sta hier buiten de stadsgrens. Daar in de hoek heb je de Gebbesteeg. Met daarachter de boomgaarden. Het stinkt hier ontzettend. Dat komt van de leerlooiers die hun afval gooien in de schoenmakersloot. Het stinkt hier ook ontzettend naar urine. En dat komt van de vollers. Die veel urine gebruiken voor het maken van hun lakens. Hier ligt allemaal zand. En als het regent is het allemaal modder. Hier, vlakbij, heb je het eerste gasthuis van Haarlem. Met een kapelletje en met een ziekenboeg. Als reizigers 's avonds laat aankomen en ze komen hier vlakbij voor een dichte poort, dan kunnen ze hier slapen in het gasthuis. En andersom, de bewoners in de stad, dat noemen we ook wel de poorters, als die de volgende ochtend heel vroeg op reis moeten en de poort is nog dicht, dan gaan ze de avond ervoor hier ook in het gasthuis slapen. De zieken in de ziekenboeg hebben geen dokter. De dokter gaat alleen maar op huisbezoek bij mensen die het kunnen betalen. Soms gebeurt het dat mensen hier de builenpest krijgen. Dat is heel pijnlijk, want dan gaan ze na 3 tot 5 dagen gaan ze dood. Veel mensen hier hebben een heel slecht gebit. Ze hebben nog maar 6 of nog maar 4 tanden. Je hebt hier ook een kerkhof, vlakbij. Daar worden de doden kist op kist begraven. De doden worden met hun voeten naar het oosten begraven. Want als ze vanuit de dood opstaan, kijken ze direct naar het oosten waar de wijzen vandaan komen. Het komt hier helemaal vol te liggen met mensen. Veel mensen hier overlijden op jonge leeftijd. Ik zal hier ook al worden begraven. Ik ben nu 32 jaar en ik woon vanaf mijn 7e in Haarlem. Ik doe zwaar werk. De stad breidt uit en er komt een nieuwe stadsmuur. Ik help daar elke dag mee stenen sjouwen. Daardoor heb ik last van slijtage hier aan mijn rechterzij. En daarom loop ik ook met een stok. Ik drink scharbier. Bier is gezonder dan water, want bier wordt gekookt. Meestal eet ik pap met melk en brood. Vlees is alleen voor de adel, die kan dat betalen. Armoede was er de oorzaak van dat ik in mijn jeugd vaak weinig en slecht heb gegeten. Mijn kaproen is geverfd van meekrapwortel. Mijn tuniek is gemaakt van wol. En mijn schoenen van de runderleer. Fijn dat jullie even naar me hebben geluisterd.